In deze video laat ik je zien in welk programma ik mijn logo heb ontworpen en hoe ik hem op mijn auto plak. Veel plezier met kijken! Hallo allemaal, welkom. Wat fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij. Ik ben Bianca van Be Creatief. Ik heb mijn logo gemaakt online met het programma Canva. Je gaat gewoon naar www.canva.com en daar kun je een gratis account aanmaken. En daar maak ik ook al mijn thumbnails, zoals je ziet. Je klikt op een ontwerp maken. Je kan hier voor heel veel verschillende dingen kiezen. Voor mijn thumbnails gebruik ik vaak de virtuele Zoom achtergrond. En voor het logo heb ik natuurlijk deze gebruikt. Je kunt kiezen uit schablonen, elementen. Je kan iets uploaden. Je kan een tekst plaatsen. Je kan van alles en nog wat doen. Ik ben hier volgens mij op zoek gegaan naar een mandala. En daar had ik er eentje uitgekozen. In elk geval kun je hier zo maken en kiezen wat je wil. Je kunt er vervolgens de tekst in zetten. En ik heb er ook nog vlinders aan toegevoegd. Want als je mijn ontwerp ziet, dan zie je hier ook vlinders staan. Ik heb de kleur aangepast. Je kan de achtergrond aanpassen. Je kan eigenlijk van alles en nog wat doen hier in dit programma. Nou, laten we even iets kiezen. Nou, dit is pro, dus je moet wel even kijken, want sommige dingen zijn pro. We kiezen even voor deze. Gaan we deze even met de backspace knop weghalen. Pakken we voor nu even deze. Kijk, je kunt hem er dus zo op zetten. Vergroten. En het is heel handig, want als je hem dan bijvoorbeeld naar het midden wil zetten, dan geeft hij ook gelijk zo'n lijn aan. Als je dus elementen erbij wil doen, kan je ook... Ik kan ook hier nog de vlinder de tijd toevoegen. En de vlinder kun je ook weer bewerken. De helderheid, de contrast, filters, achtergrond verwijderen. Je kan hem bijsnijden, je kan hem spiegelen. Je kan er van alles mee doen. In elk geval had ik gekozen om er bijvoorbeeld een vorm bij te pakken. En ik kan me herinneren... Ik ga even naar alles bekijken, want ik had natuurlijk een rechthoekige vorm gekozen. Want als je een rechthoekige vorm kiest, deze was het. Die heb ik vervolgens over de manlijn geplaatst, waardoor ik hier toen mijn naam kon tikken. En ja, je kunt zo creatief zijn als je het zelf wilt. Je kan hier eigenlijk van alles doen. Je moet het gewoon even uitzoeken en gaan doen. En vervolgens ging ik het logo uploaden in Cricut. In de Cricut Space, in de Cricut Design Space. Daar koos ik voor. Heb ik mijn logo geüpload. En daarna heb ik gekozen voor simpel. En toen ben ik hier eigenlijk de achtergrond gaan verwijderen. Kijk, zo doet hij het niet goed. Dus heb ik terugkeren gedaan. Maar als je gaat selecteren, dan kan je gewoon de stukken helemaal verwijderen. Zo ben ik alles gaan verwijderen. En toen ik alles verwijderd had, kon ik kiezen. Ik doe even zo toepassen en doorgaan, want ik heb hem al staan. Je wil natuurlijk de afbeelding snijden, in dit geval. Dus koos je voor afbeelding snijden. En dan voor uploaden. Nou, pakken even deze. Deze staat namelijk al op snede.
En vandaag wil ik deze op mijn auto gaan plakken. Dat leek me wel leuk. Dus ik heb paars vinyl gekocht om te gaan zorgen dat we deze kunnen gaan printen. En kunnen gaan maken. Dus we gaan hem even aanpassen zodat hij op de Joy uitgedraaid kan worden. De maximale grootte die ik kan doen met de Joy is 11,3 centimeter, 11,4 centimeter. Bij 11,1, ja, bijna 12 centimeter. Dus deze gaan we maken. Op de mat. Ik ben benieuwd. Ik hoef hem niet te mirroren, want ik ga hem gewoon aan de buitenkant van de auto plakken. Ik ben benieuwd. Het maakt allemaal niet uit. We zien wel hoe lang alles blijft zitten en hoe goed alles blijft zitten. Het is permanent vinyl, dus het kan heel veel hebben. Ik heb ervoor gekozen om een paars te kopen en daarmee creatie op te maken en op te plakken op de auto. Want ja, ik vind het gewoon leuk om het zo te doen. Deze keer heb ik gewoon vinyl gekocht. Niet speciaal voor de Joy. De kleur paars is er niet speciaal voor de Joy. En bovendien heb ik gehoord dat het goedkoper is en makkelijker is om dit te halen. En dan plak je dat dus wel gewoon op de mat. Dus vandaar dat dit allemaal klaar ligt. We gaan het even op de mat plakken en we gaan het even uitdraaien. Het logo wordt ongeveer iets kleiner dan 12 bij 12 centimeter. Dus dat betekent dat ik uit mijn vinyl een stuk van 12 bij 12 centimeter ga knippen. Dit is permanent vinyl. Dus die gaan we kiezen als we het gaan uitdraaien. Het is wel jammer, ik kan hem nu niet meer instellen dat ik het op een mat wil printen. Dus als ik op maak het klik, gaat hij gelijk hierheen. En ik kan hier ook niks aanklikken. Dus ik ga even kijken of ik hem opnieuw kan uploaden. Mijn afbeelding was te groot om op een mat te snijden. Vandaar dat hij niet meer aangaf dat je hem op een mat wilde snijden. Hebben we dat ook gelijk weer geleerd. Kijk, nu geeft hij het niet aan. Maar als ik hem dan een beetje kleiner maak. Als ik hem dan op maximaal 10,789 centimeter zet. Bij 11,333, wat een mooi getal. Zet, dan kan ik hem wel maken op de mat. Verder gaan. Kijk, daar verschijnt de mat. Nu past het dus wel. We zetten hem mooi bovenin en dan zien we ook dat ik iets over de 11 centimeter moet zitten met mijn mat. Dat betekent dat ik nu iets te veel vinyl heb, maar dat geeft niet. Dat is dan de fout die we voor lief nemen en die jullie niet meer hoeven te maken. Zo leren we allemaal wat. We gaan hem even printen. Nu gaan we dus bladeren door alle materialen. Ik kan nu ook kiezen voor alle materialen. En we hebben hier de categorie vinyl. En dit is premium vinyl, waar ik nu op sta. Kiezen we voor klaar. De druk laat ik op standaard staan. En dan gaan we laden. En dan klikken we op start. Ik ben benieuwd hoe mijn logo eruit gaat zien. Nou, ik ben heel benieuwd. Hij is echt wel even bezig geweest. En je ziet dat de kleine stukjes die zijn natuurlijk alvast eruit. En zo te zien wordt dit een aardig karweitje om dit er mooi vanaf te krijgen. Maar hij staat er wel helemaal op. Dus het gaat gewoon, uiteindelijk gaat het natuurlijk gewoon lukken. Dus we gaan beginnen met alles eraf halen.
ben al een stukje begonnen. Ik heb ook het mesje erbij gepakt, want er blijken een paar stukjes niet helemaal op de snij gesneden te zijn. Dus dan snee ik die met het mesje nog even bij. Zo, dit is het resultaat. En deze gaan we nu op de auto plakken. Op de auto te plakken plakken we er een stukje boeklon overheen. En dan gaan we zo naar de auto. Ik ga hem plakken aan de buitenkant van mijn auto. Daar kan de vinyl tegen, maar daarvoor moeten we het eerst even goed schoonmaken. Ik had helaas geen alcohol in huis. Normaal gesproken doe je dit met alcohol. Dan is het echt ontvet. Ik dacht dat ik nog wat had, maar dat had ik niet meer. Dus we doen het eerst even met een beetje glassex. En om er zeker van te zijn dat het goed schoon is, doen we het nog met een beetje dreft. Nu gaan we deze eraf halen. En dan gaan we zorgen dat die mooi op het lijntje komt. En daarvoor ga ik gebruik maken van het lijntje van de auto. En dan is het belangrijk dat je hem schuin eraf trekt. En dan gaan we heel erg hopen dat hij blijft zitten. En zo zit op mijn auto het logo van mezelf. Zelf ontworpen, zelf gemaakt en helemaal zelf gedaan. En ik heb ervoor gekozen om het op het glas te plaatsen. Al heb ik echt wel een oude auto, dus ik had het ook wel lager kunnen plaatsen. Ik hoop dat je zo geïnspireerd raakt om ook je eigen auto te gaan beplakken. En wie weet ga ik nog meer dingen doen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.